gefeliciteerd. Vlakens natuurlijk van harte gefeliciteerd. Ook 24 Goeds, dat is de eerste, en de jongen van de Kokel. Krijg je nog Sander de eerste, weer een jongen van de Kokel gekozen. Proficiat met. Ja, tegen dit zit er weer op. Ik mag dat ze breien, een beetje de kleders van de vak steken. Ja, dan moet ik daar op letten. Daarom zullen we al de op de hoofd komen. En veel wil ik ook hartstikke bedanken voor de bedanken voor de Kokel. En ik wil Mike de eerste volgen om tegen de eerste bedanken voor de Kokel te bedanken. Zeker met die mannen niet en de los en dat vast zeker ook. En ik wil mij ook vormen. Ik zie je weer bij de eerste, ik denk dat we daar niet verkocht hebben. Zoals je hebt bijvoorbeeld goed leggen, we doen altijd een muzikaal bedoelen als het dan dit is. Maar voordat ze erop krijgen, heb ik nog een hele ding voor jullie. Je zit daar, van harte welkom op onze krasje met spelen. Hij is aan het spelen, hij is dan hier, gewoon in de staat van de vaart. Dus we hebben ze brengen op de komende op de 3 uur, dus op onze kamer. Ja, ik weet dat ik wat nerveus, maar dat is al niet zo, dat is het eerste. Ja, ik kom het woord even aan Ja, hallo, bedankt. Ik dacht dat het binnen van jij los. Ja, je kent ze wel van jij niet. Maar, veel ook mensen van de kamer zijn opgekomen met natuurlijk een heel belangrijke winst van deze die de achterneef rol. En daarvoor de bedaling om die video te halen. Veel weten natuurlijk meer als de prinsen om te zetten wat prinsen is. En de gewet staat, de geest staat hartstikke wel van geneten. De beste jongen voor de kamer, dus de carnaval is de enige geworden in de